en welkom bij de vierde aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En we zullen het doen over gemeentelijke werindeling. En dat doen we met burgemeester Hajo Apotheker van de gemeente Zuidwest-Friesland. Meindert Tjulker is dood. Hajo Apotheker kreeg als burgemeester van Ljouwert landelijke bekendheid bij de betinking van de deer van Meindert Tjulker in 1990. Het jaar daarna was er minister van Landbouw. Maar dat wie geen succes. Na het 10 mannen stapte erop en was er weer burgemeester. In Steenwijk. Snits en letter de fusiegemeente Zuidwest-Friesland volgen. Apotheker had ondervinding met werindealings. In zijn gemeente Steenwijkerlaan en kwadlien in Greens. Friesland jouwt een apart beeld. Door werindealing binnen er grote gemeenten ontstaan. Jouwt met dik 100.000 inwoners en Zuidwest-Friesland had een goede 80.000. Maar daarnaast bleef Haas, met 15.000 inwoners, zelfstandig. Datzelfde liep het op de geen van Dantumadiel en de Stellingwerven. Apotheker, welkom in het Politbureau. Ja, we hebben het krijg in het filmpje een aantal gemeenten die het net maar liekje te dwan in die gemeentelijke werindeling. Maar je vaststellen dat die werindeling ontversteren is in Friesland? Nou ja, de provincie is natuurlijk begonnen met een plan. Maar die zegt ook, het moet wel van onderop komen. Dus Zuidwest-Friesland was van onderop en is van onderop. 5 gemeenten die met grote meerderheid dat zelf wilden. Maar je ziet dus in andere gebieden dat dat niet zo is. En dat is nou eenmaal het punt. Ook in het regeerakkoord staat dat het van onderop moet komen. Dat veel herindelingen die halen niet in de Kamer. Als de Kamer al weet, er zijn te veel gemeenten die dat niet willen. Is dat jammer, maar helaas? Ik vind het jammer ook vanuit de kracht van een gebied. Ik geloof in gemeenten die een totale brede agenda voor de burger hanteren. Waar het gaat over een binnenstad, voortgezet onderwijs, arbeidsmarkt, economie, bedrijventerreinen. Dus stad en omgeving, die vullen eigenlijk wat een burger belangrijk vindt. En is dat van onderop dan in Friesland en wat dan in de wet staat dan een beetje misleren hier de provincie dan wel volgen en matten om in te griepen? Nou ja, kijk, Plasterk zelf ook. Hè. Die heeft ook geen doorzettingsmacht in het regeerakkoord opgenomen gekregen. Dus je kan niet gemeenten kwalijk nemen dat ze doen wat ze nu doen. Alleen je kan wel denken, zou het ook beter kunnen? En ik denk dat wij een goed voorbeeld zijn hoe we Sneek en Bolsward als regionale steden met de omgeving een totale agenda laten beheren via 37 mensen, wat gemeenteraad heet. Ja. Wij hebben nu bijvoorbeeld thema's die we vroeger niet deden in de Zuidwesthoek. Hoe zit het nou met de grote jachtbouw? Dat zit en in Sneek en in Workum en in Heeg. En daar ga je nu gewoon projecten van maken. Dingen die het Haas dus net waan ken. En Aansesdanten bedoel ik net. Je zou inderdaad zeggen, vanuit die redenering die ik dan als kernargument heb. Hè, je moet een regionale gebiedsagenda hebben. En dat legitimeert een mooie, sterke gemeente. Dat de Noordwest-gemeente, daar hoort Hallingen qua denken bij. Dat zou dus een hele economisch belangrijke gemeente zijn als dat 1 bestuur zou krijgen. Ja, dat pleit dus voor werindeling CCO. Ja. Maar een Haas en Dantumdeel ben wel dichtbij de inwoner. De inwoner, als hij een paspoort nodig heeft, kan zij eventjes naar het gemeentehuis rennen. Ja. Als je een Wietmassen bij op dit tijd, dan maak je nooit snits. Wij blijven gewoon op 3 plekken dat aanbieden. Sneek, Bolsward en Workum. Dus dat is het punt niet. De gemiddelde afstand blijft ongeveer hetzelfde. Je hoeft niet 5 gemeenten thuis te hebben. Dat kan ook best op 3 plekken. Maar gevoelsmatig in de afstand tussen de burger en bestuur wel grutter. Ja, maar mijn argument is dat de echte band tussen burger en bestuur misschien wel eens ligt in dat het ook om de dingen van het leven gaat. Waar gaat mijn dochter heen die een ROC-opleiding financiële dienstverlening heeft? Hoe zit het met de trekkracht van mijn gemeente wat betreft arbeidsplaatsen? Maar is het zo dat de afstand bijvoorbeeld Noordoost-Friesland, als ik dat mag zeggen, ziekenhuis. Dat doet Dongerenrail zijn uiterste best voor. En alle gemeenten ook. Maar het kan ook een gebied van 60.000 plus zijn die gewoon zegt met de grote spelers, hoe gaan we dit nou doen? Dus ik geloof ook dat we met z'n allen nu moeten denken dat de burger ook gediend is met bestuurskrachtig, stevig bestuur die de grote dingen ook stevig kan aanpakken. Dat gebeurt allemaal met veel energie in die gebieden. Daar doe ik ook niks aan af. Maar wij merken, laat ik dat dan maar doen, omgekeerd dat er veel voordelen zijn om grote thema's aan te pakken. Ja, veel voordelen, CCO. Net alleen nog louter variant, denk ik. Ik denk dat er ook wel zaken binnen die wat minder spelen. Kan je daar een peer van nemen? Maar dan moet je ook dat oplossen. Wij hebben dus gezegd, neem eens een peer. Wij hebben 8 fulltime mensen helemaal vrijgemaakt om de 64 dorpen en de 6 steden te bedienen met wat gaan wij nou doen samen. Maak dorps- en stadsvisies. Dit is de regel die het gemeentebestuur heeft afgekondigd. Kunnen wij volgende week van u vernemen hoe we dat doen? Ja, maar de vraag is, wat rint nou net in die nieuwe constellatie Zuidwest-Friesland? Nou ja, als dat niet zo is, dan kan ik ook geen antwoord op geven. Alles rint perfect? Nee, de gemiddelde cijfers van burgertevredenheid die wijken niet af. Alleen wat je nooit in die cijfers ziet is, wat ik net zei, dat grote thema's, afsluitdijk,
IJsselmeerzone, de centrumsteden Sneek en Bolzwart. Hoe ga je dat zien ten opzichte van de andere helft van die gemeente die in kleine kernen woont? Hoe ga je steden met grote scholen qua aantallen leerlingen combineren met kleinere? Hoe maak je arrangementen? Dat is allemaal niet in cijfers uit te drukken. Nou ben je een grote gemeente, goed 80.000 inwoners. 85.000. Ja. Als we dan Friesland zeggen, we zijn dat krijgt al, Haas, Dantum als grootste voorbeelden van Lietse, zelfstandige gemeenten, was ik beloven. Matten zij toch erover nadenken om haar aan te sluiten bij een werindeling gemeente. Dat is het wenselijk van Friesland om zo'n kaart te hebben? Ik denk het wel. Of ik ben ervan overtuigd dat dat zo is. Bovendien, die gemeenten stellen zich nu zo op omdat er over herindeling wordt gesproken. Dus we zitten al lang in die setting en die gaat ook door. We hebben de F4-gemeenten. Natuurlijk denken Heerenveen en Drachten ook na. Hoe gaan wij nu onze posities versterken? Die hebben ook de agenda van stad en ommeland. En de stelling Werven denken misschien, hoe gaan wij dat dan doen? Maar waar moet die kaart loeken? Is dat de nijcommissaris van de Koning Nee, de echte kracht zit in de gemeenten zelf. Maar als die gemeente het net willen, dan gebeurt het dus ik net. Nee, maar daarom zeg ik, het echte argument is ook dat je vanuit je gebiedsagenda moet denken. Dit is de opgave van Noordoost-Friesland. Ja. Dit is de opgave dus van Noordoost. Dus eigenlijk van Haas en Dantum komen er naar achter dat ze net waan kennen wat ze eigenlijk willen. Ik denk dat er een discussie komt na verkiezingen. Maar het kan ook wel dat er in nieuwe regeerakkoord dingen komen te staan. Want we zien natuurlijk ook dat de grote decentralisaties, daar moet je zoveel samenwerken. Dat moet je doen met een beperkt aantal partners. Met bijvoorbeeld 8 stevige gemeenten die ook 8 agenda's met de provincie hebben. Die zeggen, dit gaan we in die hoek van de provincie doen. En zo gaan we dat stimuleren. 8 gemeenten naast in Friesland. Bijvoorbeeld 7 of 8. Ja, wat is jouw ideale plaatje? Nou ja, dat maakt me niet uit. Als het maar gaat om die gebieden waar die volledige agenda zit. En kan best met 7, 8 gemeenten. Groningen zie je het ook. Die gaat naar 6 gemeenten. Drenthe die heeft een verkeerde herindeling gedaan vroeger. Die hebben platteland bij platteland gevoegd. Daar zijn de grote steden onaangetast gebleven. Dat moet ook nog een keer anders. Daar komen ook 4, 5 gemeenten. Grensessio, daar hij zelf natuurlijk mooi in een adviserende rol zetten. Ten Boer, Haren. Ja. Daar willen ze net in het blijven. Groningen, Ten Boer gaat door. Ja. Haren net. Ja, maar dat is ook een bijzonder. Maar die mag misschien wel van de provincie wat meer. Maar wij hebben een rapport gemaakt waarin eigenlijk de burger van Haren zou kunnen lezen. Doe het nou maar wel. Ja, maar de gemeente die het zijn van Wollet net, de provincie, Greenslaan het zijn. Het maakt wel. Soesoks in Friesland, in voorkomende Groningen is als provincie nu een voorbeeld die het erop aandurft om het toch in Den Haag neer te leggen. En maakt Friesland dat ik van? Friesland die zou echt moeten nadenken van, zou het niet beter zijn om elkaar een duwtje in de rug te geven? Ja, en uiteindelijk zo'n je kennen altijd naar zo'n beetje gemeenten aanbieden die alles verdelen, alles doggen, is de provincie naar het oerstallig. Ja, en dat is nou net waar ik helemaal precies andersom over denk. Ik geloof juist in regionaal bestuur waarbij de provincie, gewoon het huidige Friesland, met die 8 gemeenten, ik doe het even buiten de 4 eilanden, daar moeten we een soort eilandraad van maken misschien, maar daar gaat het nou even niet over. Maar dat die dan juist veel daadkrachtiger kunnen worden. Want dan heb je 8 subagenda's. Je hebt 1 grote Friese agenda. En wat je met de Groningers en de Drenthe dan nog moet bespreken, dat is niet zo ingewikkeld. Ja. En dat is net een noordelijk landsdeel wat jouw partij, jouw landelijke partij, Pechtold en Kossart, is toch Friesland, Greensland en Drenthe. En het oude partijprogramma stond dat inderdaad. Dat wil je ook net. Maar goed, ik denk dat het helemaal niet verstandig is. Ik geloof echt, dat als Groningen ben ik helemaal overtuigd geraakt van de Friese Agenda Plus. Onze zicht op die westkant. Met Afsluitdijk, IJsselmeer, relatie met Noordoostpolder, zelfs met Steenwijkerland. Dat rechtvaardigt met zo'n 650.000 mensen. En als je dat wat breder ziet, 700.000. Maar Groningen en Drenthe, als ik daar woonde en bestuurder zou zijn, zou ik daar erg voor zijn. Dat is ook een gebied, altijd zo geweest. Ook qua taal, Neder-Saxisch, op elkaar geënt. Groningen doet Drenthe erbij. Friesland wil zelfstandig, de provincie wil twee noordelijke provincies met 20 gemeenten. En 8 gemeenten in Friesland of zo. Waarvan 8 in Friesland. Okay. We zullen eens even zien hoe uw cartoonist Gerco van Beek hoe deze materie tekent. Dikke dank voor je komst naar het politbureau. Maar in het belang van de Friese zaak willen we wel graag dat je voor eerst nog even een skofje in uw provinciebureau. En ik zelf ook graag. Tot 1 januari 2018. Ja. Dan rent het termijn al voor. Dan hebben we 2 bestuursperiodes gehad en er zijn er nieuwe verkiezingen geweest en dan ga ik iets anders doen. Dank u wel. Dit was het politbureau van deze week. Na je week ben we er weer. Graag ontdaan.